Breda nu. Je weet het meteen. Is Breda toe aan een nieuw volkslied? Gabi Deerne vindt van wel. En hij heeft een nieuw Breda's volkslied opgenomen rondom de Grote Kerk. Breda heeft al een volkslied, de Paarse Heide uit 1929. Hoe bent u erop gekomen om een nieuwe Breda's volkslied te schrijven? Het komt eigenlijk omdat onze nachtburgemeester van Breda, Ralf Behouden, een oproep had geplaatst op Facebook, gericht aan de muzikanten uit Breda, om eens een lied te schrijven over Breda en zijn inwoners. En het nieuwe lied, is dat moderner als het originele De Paarse Heide? Zeker, het is een heel andere rhythmsectie. Dus het maakt het wat hipper, zeg maar. En ook de totale sound is totaal anders. Ik sta hier bij vader, zoon en dochter Harry, Rolf en Miranda van Dongen. U bent gevraagd om het nieuwe Bredaanse volkslied te zingen. Hoe is dat zo gekomen? Nou, we werden gebeld door Gabi Deerne. Die kennen we al heel lang. Die werkte vroeger samen met mijn vader. En die vroeg ons of wij dat nummer wilden zingen. Nou, aangezien wij Bredana's zijn, echte Bredana's, waren we heel gauw enthousiast. Ik heb een paar jaar geleden ook een NAC-lied gemaakt. Dus een lied over Breda. Ja, fantastisch natuurlijk. Heel erg leuk.